Paaf Alaaf. In de cowboysferen worden waar ik ben een beetje allergisch voor paarden. Dus ik moet een beetje sniffen bij Paaf Alaaf van de Spik en Span. We gaan naar liedje nummer 7 uit de eerste vuurruin. En dat liedje nummer 7 komt uit Blierik, duo Willy en Bart. Gewoon dat zingen. En ik denk dat dat liedje wel gaat met dit jaar te maken heeft, of nee? Want dat het 2021. Ja, 2029, dat klopt. Er zal aardig wat liedjes ingezonden zijn die over deze tijd gaan. Dat was natuurlijk wel te verwachten. Maar dit liedje dat was al, ja, wanneer was het klaar? April, maar die tekst al klaar. En dat was, toen waren het nog niet zo dat we zeker wisten dat we geen vaste lovend hadden. En dat is nu wel gebleken dat het toch wel toepasselijk is geworden, ja. Ja, wat zeg je voor een duo? We zien een duo. Ja, Willy deed al decennia mee met de liedjeswedstrijd in Blierik. Ik doe dat nu een jaar of 11. Willy die zit altijd bij de eerste plaats. Die wint alles. En hij heeft altijd gezegd, we moesten gewoon een keer met mij gaan zeggen. De kids ook een keer succes vieren zitten. Dus alle gekheid op een stukje. We doen al een aantal jaren mee. En Willy die heeft al een aantal eerste plaatsen gehaald. En dit jaar was het voor ons heel bijzonder. Omdat het ging gewoon op een andere manier als normaal. En we moesten toch aanpassen aan de mogelijkheden die geboden werden. En die ze kunnen gebruiken. Ja, we hebben het altijd over de prachtige Venlose liedjes. Maar Blierik heeft een hele rijke liedjestraditie met heel veel prachtige LP's en platen van vreugde. Wie past hier erin als duo? Zing je de traditionele Blierikse vastelavond? Ja, Blierik is niet zo van het veranderen, zal ik maar zeggen. De nieuwe originele, de nieuwe liedjes, nieuwe manier van schrijven, die vindt ze in Blierik eigenlijk weinig, dat moet ik wel zeggen. Dus Blierik is meestal wel traditioneel. Wil ze wat anders, moest ze even de brug over inderdaad. En dan kent ze dit door die necht in ieder geval luchten. En die eikwie, want door wordt dat wel al gauw genoeg geaccepteerd. Ja, liedjes van Peter Jansen en Hai Gerrits. Wie is die samenwerking tot stand gekomen? Die schreven al enkele jaren voor diverse artiesten in Blierik en in Venlo. Hij en Peter die zijn best wel gerenommeerde schrijvers. Die zitten ook druk bij de prijzen. Hij heeft zelf gezongen, Peter heeft zelf gezongen. Dus ja, ze weten wie de klappen van de zweep gewoon. Peter is van het traditionele. En hij is wel, die wil dat hij wat anders gewoon uitproberen. En dat is wel leuk. Ja. En dat klikt met uw smaak voor muziek? Ja, zeker. En inderdaad, als Blierik heb ze traditioneel. Maar in Venlo dit jaar toevallig ook traditioneel. Normaal ben ik niet zo van het traditioneel. Ik wil altijd een beetje wat anders. Maar ja, dit jaar wel goed uitgepakt. Hey, zou ze hem voor mijzelf willen aankondigen? Ik werd natuurlijk betaald om hier te zitten en liedjes aan te kondigen. Maar ik zou het ook heel erg leuk vinden als toen dat vanuit Blierik was doen. Misschien ook wil ik dat wel even voor me doen. Ja. Ik heb Willy dat u eigenlijk een interview doen, maar dat wordt... Hij kreeg de mond niet meer toe volgens mij. Dat is een beetje een probleem. Ja, misschien een keer getrend, dat kan ook. Wil ze hem alsjeblieft aankondigen? Goed, Limburg, ik heb 2021 uit Blierik gezongen door Willy en Bart.